of today's service. Thank you so much for being with us when we were sick. Thank you so much during the time of admonition through our sister and the time of testimonies. Thank you for everyone who came up here, those that you healed, those that you promoted. Lord, we come to the crescent, the heights of today's worship, which is your word. Your word is perfect. Your word is pure. I pray that it will enter right into our soul. And your word will germinate and comfort, O Lord, 100-folds, 60-folds, and 40-folds. In Jesus Christ's name, I pray. Amen. I always we're going to finish this teaching. Vandaag gaan we deze onderwijzing afmaken. We are looking, again, I hope today finally the two remaining subheadings. Ik hoop dat we dus vandaag de twee laatste onderwerpen. Yes, crucified with Christ. Het is onszelf kruisigen met Christus. Like we have already had a lot of discussion on this. We hebben al veel gezegd over deze onderwerp. A crucified believer is the one who has been freed from the law and the ruling power of sin. Een gekruisigde gelovige is degene die bevrijd is van de wet en de heersende macht van de zonde. If you look at that verse 19, why in Galatians chapter 2, als je kijkt naar Galaten, vers 19, Paul says something about the law. Paulus die heeft iets gezegd over de wet. Then the next verse says how he was crucified, he needed to crucify himself. En dan de volgende vers zegt van hoe hij zichzelf moest kruisigen. Verse 19 says, for I through the law am dead to the law, that I might live unto God. Vers 19 zegt, want ik ben door de wet, voor de wet gestorven, opdat ik voor God zou leven. So if you are not dead to the law, als je niet dood bent voor de wet, you may not be able to remain steadfast to be crucified. Dan kan je niet blijven staan, zeg maar, om gekruisigd te worden. Last week I said that I didn't have much time to demonstrate a little bit what exactly Paul is trying to say in this place. Ik heb voor verleden week iets over gezegd, maar ik had niet veel tijd om te laten zien waar het over gaat. In the book of Romans, in het boek van de Romeinen, Paul spoke a lot about the law. Paulus die heeft heel veel gesproken over de wet. Oh, thank God for that man. Oh, we danken God voor die man. The Holy Spirit uses him so much. De Heilige Geest heeft hem zoveel gebruikt. And if you read Pauline writings, en als je Pauline schrijvers that means the epistles of Paul. De gedeelten, zeg maar, wat Paulus heeft geschreven. You will read a lot of deep things, and you can see wisdom in the things and his proficiency in the law. Dan lees je heel veel diepe dingen en dan zie je ook de dingen wat Paul eigenlijk wil vertellen. In Romans you can find 6 laws. In Romeinen kan je 6 wetten vinden. That he mentioned. Dat hij heeft aangehaald. And if you get to understand this law, en als je deze wetten kunt begrijpen, it will be easier for you to know why you need to be crucified. Dan is het makkelijker voor u om te begrijpen waarom u zich moet kruisigen. Let me mention some of these laws. I'll tell you what these laws are. Laat me een paar van deze wetten benoemen. One of the laws that Paul mentioned was the law of Moses. Een van de wetten die Paulus heeft benoemd is de wet van Mozes. Yes, and the law of Moses is the law that accuses us. En de wet van Mozes is de wet die ons beschuldigt. Condemns us. Die beschuldigt ons. And again, en nogmaals, he mentioned another law. Hij heeft een andere wet benoemd. And that law is the law of principle. En dat is de wet van principe. I think that should be in Galatians, that is Romans 3:21 or so, but I'm not sure. But that law of principle, die wet van principe, is the law of righteousness. Is de wet van rechtvaardigheid. That means it is a principle. The soul that sinneth must die. Dat is een principe. De ziel die zondigt moet dood. Let me do this way, so that you will retain it well. Laat me het op deze manier doen, zodat je het kunt blijven onthouden. So that why you must know why you must be crucified, otherwise you will not understand it. Zodat u kunt begrijpen waarom u gekruisigd moet zijn. Anders begrijp je het niet.
niet. She is the law of Moses. Zij is de wet van Mozes. And this law condemns us. En deze wet die oordeelt ons. This law has no power Deze wet die heeft geen kracht to free us from sin. om ons van de zonde vrij te maken. This law says when you sin, you die. Deze wet die zegt als je in zonde bent, ga je dood. And it doesn't give you power En die geeft je ook geen kracht to overcome sin. om die zonde te overwinnen. Alright. Who's going to volunteer for you? I need 6 people. Ik heb 6 mensen nodig, vrijwilligers. Alright. This law. Deze wet. You're already coming. Good. How many are we now? 6. All 5, 6. Alright. Okay. All of you line up then. The one who is going to make the last eye. That's the one I would like to be. Alright. Let's start again. Which law is this one now? Welke wet is deze? Law of who? And what does that law do? It was what? Yes, sir. This law is pure. Deze wet is puur. This law is holy. Deze wet is heilig. It's powerless. Maar het is krachteloos when it comes about the flesh. wanneer het gaat over het vlees. This law is the law of principle. Deze is de wet van principe. You know, law is something that rules. Een wet is iets wat regeert. For instance, we have the law of gravity. Zoals we de wet hebben van zwaartekracht. And whatsoever goes up must do what? Come down. Alles wat It is what will it will just be like that. Het is gewoon zo. Some people call that rubbish law of karma and all those ones that you do. Those are just demonic. But we are talking about something that you cannot watch. It is a rule. Het is iets gewoon dat je niet kan veranderen. Het is gewoon een regel. So this law is the law of righteousness. Dus deze wet is de wet van rechtvaardigheid. So that it is a law of principle. Het is de wet van principe. The soul De ziel. that sins, it must die. Die zonde, die moet doodgaan. So it's supporting this one. Die ondersteunt deze. He said, this one, tell them En zegt deze, vertel u what they must not do. wat zij niet moeten doen. And this one says, En deze die zegt, because I am righteous, vanwege dat ik rechtvaardig I ben, will deal with what you do against this one. dan zal ik afrekenen wat je doet met deze. And yet, there is no power En toch is er geen kracht hier. that this one can give to people who is saying, you must be holy, you must be righteous, you must not confess, you must not commit adultery. And yet, there's no power. Er is geen kracht voor deze om aan de mensen te kunnen zeggen van, je moet heilig zijn, jij moet puur zijn. Now, there's another law Paul mentioned. It's called the law of faith. Er is een wet van geloof. This law doesn't need righteousness. It's not by your righteousness Deze heeft geen rechtvaardigheid nodig. that you receive from God. Dat je ontvangt van de Heer. It is faith. Het is geloof. So it is a law. Dus het is een wet. When you come by faith, Wanneer je door geloof komt, God will receive you. dan zal God je ontvangen. If you receive Jesus by faith, Als je Jezus ontvangt, He will set you free. dan zet Hij jou vrij. So you don't need the work from this law Dus dan heb je het werk van deze wet niet nodig anymore to please Him that is on the throne. om Hem te behagen die daar op de troon zit. So you need this law. Dus je hebt deze wet nodig. It is the law of faith. Het is de wet van geloof. The other law, Die andere wet, and that one is the one that is killing us. en deze is degene die ons dood vermoordt, zeg maar. That is the one that is making us to have problem with God. Dat is degene die ons problemen laat hebben met God. That's the one that makes us as Christians, and yet we cannot overcome sin. Deze die laat ons christenen zijn, maar toch kunnen we die zonde niet overwinnen. That is the law of sin and death. Dat is de wet van zonde en dood. I repeat. Ik herhaal. The law of sin De wet van zonde and death. en dood. And it works through the members of our body. En het werkt door de gewrichten, zeg maar, van ons lichaam. It works through your hand, Het werkt door je hand, through your mouth, door je mond, through your eye, door je ogen, through your feet. door je vingers. Because this law, Want deze wet, which is the law of sin, dat is de wet van zonde, opposes every believer to do well about the law of Moses.
Ja, die komt tegen elke wet die daar aan de wet van Mozes aan behoudt. I'm tying it up. I'm still going. Now, this law Deze wet is the law of conscience. is de wet van geweten. Before I go further, which one is this law? All right, let me ask you according to your group. This group. Deze groep. Which law is this? Somebody who knows, raise up your hand. No, that's not your group. Yeah, I'm coming. Yes? Which one is it? Yeah, you have said it before. Law of I need somebody else. Which one? What is right here? Law of principles. The law of principle. Okay. What is the law of principle? Wat is de wet van The principe? law of it is righteous. Righteous. Yes. Okay. Now, this group. Which law is this one in white? Welke is deze in het wit? Welke wet is deze? The law of what? De wet van geloof. And what does that do? En wat doet hij? Believes. That this is against the law of En self-righteousness. deze is tegen de wet van rechtvaardigheid. Self-righteousness. And which one is this one also in black? En wie is deze dan? Weet ik welke wet is deze dan? This in het one zwart? fits exactly the work. What The one is giving us yes, problems. yes. Sin and death. The law of sin and death. Dat is de wet van zonde en dood. And what does this do? How does it work? In the eyes. En hoe werkt It het? works through the members of our Werkt body. de lichaamsdelen van ons lichaam. Aha. Now, what is this law? Wat is deze wet? The law of the mind or the law of conscience? De wet van het geweten. Okay, give it to me. Everything in the church, So, this one Deze is the law of the Spirit of Christ. is de wet van de geest van Christus. And this law En deze wet is the law that empowers, which one again are you now? Conscience. That empowers this one en dat deze is de wet die deze bekrachtigt. to overcome this one. Om deze te overwinnen. To fulfill this one. Om deze te voldaan. So we are now going to sit and, so these two Dus deze twee, can go down to sit down. die kunnen nou gaan om te zitten. Let me deal with this one. Laten we met deze afrekenen. So we keep standing. You know how it is to stand. Je blijft Like staan. me. Dan weet je hoe het is om te staan zoals mij. Let's quickly look at Romans chapter 7, so you might be able to capture it again. Ja, we gaan naar Romeinen hoofdstuk 7. Dan kun je het een beetje begrijpen. Romans chapter 7. Romeinen hoofdstuk 7. Let me read verse 14. Vers 14. For we know that the law is spiritual, but I am carnal, sold under sin. That's the problem. Want wij weten dat de wet geestelijk is, maar ik ben vleeselijk, verkocht onder de zonde. Yes, I love that one. Verse 15. Vers 15. For that which I do, I allow not. For what I would, that do I not. But what I hate, that do I. Vers 15. Wat ik namelijk teweeg breng, doorzie ik niet. Wat ik wil, dat doe ik. Maar wat ik haat, dat doe ik. Exactly. What you know, Wat je weet, that you don't want to do. dat je eigenlijk niet wil doen. You say, oh God, help me, my mouth. Je zegt, oh God, help mij, mijn mond. I will never gossip again. Ik zal nooit meer roddelen. I will never use my mouth again Ik zal nooit meer mijn mond gebruiken to curse. om te vloeken. It's a question of a few hours, you go back to it. Het is een kwestie van een paar uur en dan ga je weer daar terug. You try, you fast. Je probeert, je vast. You pray. Je bidt. You do everything. Je doet van alles. You say, I don't want to smoke. I don't want to have this cigarette. Je zegt, ik wil die sigaret niet hebben. And you try it in January 4th. En je probeert het op 1 januari. Up to 15. Tot 15 januari. You go back again. Dan ga je weer terug. That which I do not,
And yet I've done what I shouldn't do, and yet I want to do it. Datgene wat ik niet wil doen, maar toch ga ik het doen. Does that speak to you today? Zegt dat iets tegen u vandaag? Does that speak why you need today to be crucified? Laat dat u zien waarom u gekruisigd moet zijn? You say, I don't want to watch pornography. Je zegt, ik wil geen pornografie kijken. But the pull is so much in you. Maar die drang is zoveel in It je. becomes so endemic. It becomes something that you need really to shout out and say, who can save me from this body of death? Het wordt zo dat je niet kan houden en dat je echt moet gaan schreeuwen van, wie kan me helpen hiermee? When you sing, you are not happy. Wanneer je zingt ben je niet blij. You're not coming up to rejoice. Je komt niet om die vreugde te You don't hebben. even want anybody to get to know that. Je wilt zelfs dat niemand dat weet. You feel bad. Je voelt slecht. You condemn yourself. Je veroordeelt You jezelf. have guilt before God. Je voelt je schuldig voor But you God. still go back to it after a few days. Maar toch ga je weer ernaar terug na een paar dagen. That's what Paul is trying to say in his condition. Dat is wat Paulus probeert te zeggen hier in zijn For that positie. which I do, I allow not. For what I would, that do I not. You know you need to pray. You know you need to consecrate. You know you need to read the Bible, and yet you can't handle it. Je weet dat je moet bidden. Je weet dat je de Bijbel moet lezen, maar toch doe je het niet. But look at what he says in verse 16. Kijk wat hij zegt in vers 16. If then I do that which I would not, I consent unto the law that it is good. En als ik dat doe wat ik niet wil, in vers 16, val ik de wet bij dat zij goed is. He said, I know that the law is good. I agree with the law. Ik weet dat de wet goed is, ik ben het mee eens. Which law now is he trying to agree with? Welke wet probeert hij nu mee eens te zijn? Somebody speak to me. Which law Welke wet? is Paul trying to agree with in this verse 16? Of Moses. The law of De Moses. wet van Mozes. Okay. Daar probeert Paulus dus nu mee eens te zijn. 17. Now then, it is no more I that do it, but sin that dwelleth in me. Nu ben ik het echter niet meer, bij vers 17, die dit teweeg brengt, maar de zonde die in mij woont. You see, he says, I know this one is operating in me. Hij zegt van, ik weet dat deze, die werkt in mij. The power of this one, De kracht van deze, which is the sin, the law of sin and death. dat is de wet van zonde en dood. It is in me. Die is daar in mij. I'm really having problems. Ik heb echt problemen Like I daarmee. cannot stay away from immorality, which God said, thou shalt not commit adultery. Dat ik niet weg kan blijven van immoraliteit. Wat God dus zegt, dat ik daar vanaf moet blijven. And God said, thou shalt not covet. En God die zegt dat je niet hebberig zult I zijn. want to receive, I want to get and get from people, and I'm so covetous. Ik wil iedere keer krijgen van mensen. Ik ben zo hebberig. Because of the presence and the power of this one Vanwege die tegenwoordigheid en de kracht van deze. that walks with my eyes. Dat werkt met mijn ogen. When I look at the woman I lost, Maar wanneer ik kijk naar een vrouw, dan ga ik lusten. and I know this is not good. En ik weet dat het niet goed is. When I look at anybody, I become jealous. Wanneer ik naar iemand kijk, dan word ik jaloers. Because of the presence and the complexity of this law. Vanwege de tegenwoordigheid en de veelheid van deze. Paul said, I know this law is good, Paulus die zegt, ik weet dat deze but wet it's goed is. condemning me anyway. Maar die beschuldigt mij toch. But I need power. Maar ik heb die kracht nodig. Let's read for that. Laten we verder lezen. In verse 17. Vers 17. Now then, it is no more I that do it, but sin that dwelleth in me. Vers 17. Nu ben ik het echter niet meer die dit teweeg brengt, maar de zonde die in mij woont. Verse 18. For I know that in me, that is in my flesh. Everybody say flesh. That is the more reason you must crucify your flesh today. Begin to pray. Say, oh God, give me this authority today. Use flesh. Begin to pray. I will deal with you today. You have brought me low. You have brought me down. You make me not to get the best of God. You make me not to get the best of the Holy Spirit. Every dwelling sin in me. Today, my flesh, you have put me into much trouble. I am going to crucify you today. I am receiving authority. I'm receiving power to deal with every aspect of my flesh today. Hold on to God. Call on Him. Let Him deal with your flesh today. Sometimes you cannot, but you must continue to fight. You must get this teaching today so that you will be free in
authority. And he has given us today authority to live for him. He has given us today his spirit to be able to crucify the flesh. Amen. What is that? Wat is dat? In my flesh. In mijn vlees. That is selfishness. Dat is zelfzuchtigheid. Everything about what we're saying has to do with self. Alles wat we nu zeggen heeft te maken met zelf. It has to do with self. Het heeft te maken met zelf. Until you hang that thing on the cross. Totdat je dat ding hangt aan het kruis. Because when you read in chapter 8, the next verse, and the next chapter, you will read how Paul described those selfish Christians. Want als je leest bij 18, dan zal je lezen hoe Paulus deze christenen beschrijven. Who cannot please God. Die God niet kunnen They behagen. are carnal Christians. Ze zijn vleeselijke It's christenen. about me. De hele tijd over mij. Why do you mij. fight? Waarom vecht je? It's because of me. Het is vanwege mij. You are fighting because I don't want me to be hurt. Je vecht tegen mij omdat ik niet wil Why do you pijn push hebben. back? Waarom duw je terug? It's because of your Het selfishness. is vanwege je You can zelfzuchtigheid. treat me like this. Je kan me zo niet behandelen. Why do you hate? Waarom haat je? It is because of you, your selfishness. Het is vanwege je eigen If zelfzuchtigheid. I don't feel good about you, I hate you. Als ik niet goed voel over jou, dan haat ik And when je. I hate you, Wanneer ik je haat, I feel good. dan voel ik goed. That's a kind of Christian. Dat is dus zulke christenen. Now, let's see how Paul described it. Laten we kijken hoe Paulus dat beschrijft. He says in verse 18, For I know that in me, that is in my flesh, dwelleth no good thing. For the will is present with me. But how to perform that which is good, I find not. He said, listen, I want to be good. Hij zegt, luister, ik wil zo goed zijn. I want to go well with my husband. Ik wil dat het goed gaat met mijn man. But when your husband comes around, Wanneer die man komt, the first thing you say, look at the stomach. de eerste dat je ziet is echt naar zijn buik. I wish he's like brother and sister. So. Ik hoop dat hij zo als die broeder zou And he zijn. comes, he touches you. En dan komt hij en hij raakt je aan. It's like there's a blade. Hij is als een scheermes. Waarom? You have said, right in your heart. Daar, in je hart. You say, okay, I'm going to love him. I'm going to give him flowers. I'm going to kiss him. I'm going to touch him. I'm going to do this. And once he opens the door, the first thing you say, this man needs to bow his head. Je blijft zeggen, je wil me, ik ga van mijn man houden, van dat bloemen geven en alles. En direct als hij de deur open doet, dan zeg ik, deze man die moet naar de kapper gaan. Exactly. Okay, now I was in the carpet. So, you don't have a problem with carpet now. Put this carpet here now. For me also, I don't know. Maybe you come. Those ones, they are not the carpet. Another one, our wives are. Maybe that's why your wife is not unique. In verse 19, Vers 19. for the good that I would, I do not. But the evil which I would not, that I do. Everybody says, that is not my portion. Today, you die. Can't live in my body anymore. No, not is enough. We must get crucified today. We moeten gekruisigd I will worden. provoke you. Ik zal u provoceren. Zijn jullie moe? Or are you shy? Ben je verlegen? Your mama and your papa. Dan zijn je mama's en je I'm papa's. coming, don't worry. Ik kom eraan. You are receiving anointing. You don't know. Many of you are hearing. You get healing there already. Je ontvangt genezing. Now, it says in verse 19, for the good that I would, I do not, but the evil which I would, not that I do. In verse 20. Now, if I do that, I would not, it is no more I that do it, but sin that dwelleth in me. I find them a law. Everybody say a law. I find them a law that when I will do good, evil is present with me. Which law is this now? The law of sin. Remember what I told you about the law of sin. Now, in verse 22. For I delight in the law of God after the inward man. I delight in the law of God. Which one is the law of God?
the law of Moses. De wet van He Mozes. said, I like this law. Die zegt, ik verheug me daarin. You understand? Begrijpt u? In my inner what? In mijn In my innerlijke inward. mens. In mijn And what is that? En wat is dat? The law of conscience. De wet van geweten. The law of the mind. De wet van het verstand. I'm coming, I'll show you how we struggle. Ik laat u zien hoeveel strijd ze hebben. Verse 23. But I see another law in my members. Remember now. That's how I brought these laws out there for you to know. Now when you read chapter 7 of Romans, you'll be able to understand it very easily. Nu kunt u het begrijpen als u die hoofdstuk 7 leest van Romeinen. But I see another law in my members, warring against the law of my mind, and bringing me into captivity to the law of sin which is in my members. Hey. 23. Maar in mijn leden zie ik een andere wet die tegen de wet van mijn verstand strijd voert en mij tot gevangene maakt van de wet van de zonde die in mijn leden is. I see another law in my members. Which law is that? Ik zie een andere wet in mijn leden. Welke is dat? That is Shanti. Okay? I see it in the members. Ik zie het in mijn leden. And the members are your body, they are your legs, your mouth, everything, the openings that you have in your life. Je leden, dat is alles. Je handen, je benen, alles. And it says again, En die zegt nogmaals. they are doing what? Warring against the law of my mind. Ze voeren strijd tegen de wet van mijn verstand. And which is the law of the mind? Welke is de wet van het verstand? And bringing me into captivity to the law of sin which is in my members. En die brengt mij tot gevangene van de wet van de zonde. Dat is mijn leden. Now this is time to demonstrate. Nou, dit is de tijd dus om te laten zien. Understand me. This is the law Dit is de wet. of who? Moses. De wet van Mozes. That's no problem with this law. Er is geen probleem met deze This wet. law reminds you that you cannot commit that law. Deze wet die laat u herinneren dat u geen To know criminaliteit moet it. doen. That you should not steal. Daarom moet je niet stelen. Everybody wants, you know that you cannot steal. But still you do it. Maar toch doe je het. Because God said that shall not steal. Want God die zegt, je moet niet stelen. There's no problem with this. Er is geen probleem But met this one deze. will condemn you. Maar deze die zou je beschuldigen. What does that mean? Wat betekent dat? It is like an X-ray. Het is zoals een x-ray. There's no more X-ray. I think now it is MRI or whatever now. That one, when you go through that thing, Wanneer je door dat ding gaat, like our sister showed today, zoals onze zuster dat heeft laten zien, whatever thing they put there to see, wat ze daarop zetten om te zien, that thing showed, okay, there's no poly there. dat ding die laat zien van, oh, dat is geen poliep daar. If there is here, Als het daar is, we say it. dan zegt hij het ook. And we will not lift the finger to give you. En die zou niks doen om jou te laten genezen. He will not tell you go to the doctor, you need a doctor. Die zegt jou alleen maar, ga naar de dokter, je hebt de dokter nodig. That's what this law says. Dat is wat deze wet zegt. I see you are selfish. Ik zie dat je zelfzuchtig I bent. see that you are a thief. Ik zie dat je een dief But bent. he didn't save you. Maar die redt jou niet. I cannot save you. Ik kan je niet redden. You go Ga maar to the Lord. naar de Heer. That's why it was like a master Daarom is het zoals een soort master making us to understand die laat ons begrijpen that we need a savior. dat wij een redder nodig hebben. Because by who I am, I condemn you and you're going to hell. Want door wie ik ben, dan beschuldig ik je en dan ga je naar de hel. The machine which see your cancer, see anything, is not going to heal you. Die machine die jou doorzoekt, zeg maar, die gaat jou niet It will only genezen. tell your doctor, Die gaat alleen maar je dokter vertellen. this is where I see a problem. Dit is waar ik een probleem zie. You deal with that, my job is finished. Jij moet daarmee The afrekenen. same with the law. Hetzelfde met de wet. The law says to you, De wet die zegt I tegen don't have jou, the power. ik heb die kracht niet. That's why people who are the Old Testament, Daarom mensen van het Oude Testament, they were never strong. ze waren nooit sterk. And God, when they go bad, God will hit them. En wanneer ze teruggaan, dan zal God hun weer pakken. Either he used his rod, Dat hij gebruikt gewoon die stok. or he raised some despot, or he raised some kings like Nebuchadnezzar to deal with them. Of hij laat koningen zeg maar opstaan om met hun af te rekenen. And you see that they keep falling and falling. En je ziet dat ze blijven vallen en vallen. This one will start well as a king. Before he will finish, he will fall. You keep seeing them, they are not rising. Deze begint goed als een koning en dan na een tijdje valt hij weer. But there was still grace.
Maar er was nog steeds genade. Who said there was no grace in the Old Testament? Wie zegt dat er geen genade was in het Oude Testament? That's why John said grace upon grace. Daarom The book of John said zegt het boek van Johannes, die zegt genade op genade. grace upon grace. Genade op genade. There was grace. Er was genade. At the end of the year, Aan het einde van het they will jaar. lay hand on that innocent animal. Dan zetten ze die hand op die onschuldige That animal dier. will die instead of them to die. Die onschuldige dier die gaat dood in plaats van hun. Because God knows that still these people are lost. Want God die weet van ja, nog steeds deze That mensen. was why when they died, Dat is wanneer zij dood from the zijn time gegaan. of Abraham through to the time before Jesus came, Van de tijd van Abraham tot de tijd voor Jezus kwam. they were going to the paradise. Ze gingen naar het paradijs. And it was called Abraham's paradise. En het werd genaamd Abrahams paradijs. So they were not qualified to go to the presence of God. Dus ze waren niet gekwalificeerd om naar de tegenwoordigheid Because van of God what te this gaan. law demands. Vanwege wat deze wet dus aangeeft. And without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. En zonder het scheiden van bloed. That was why Jesus, Dat is waarom Jezus. he didn't want Mary to touch him Hij wou niet dat Maria hem ging aanraken. until he took his blood to Totdat present hij for his zijn father. bloed heeft gepakt en het presenteerde aan zijn vader. And his father accepted the blood in heaven. En de vader die heeft het bloed geaccepteerd in Then de hemel. he went back Toen ging hij terug under the ground, onder de grond. opened the door Heeft de deur open gedaan Abraham's bosom, van Abrahams schoot. took them. Heeft hun gepakt. The Bible said he took them into high places. De Bijbel die zegt, die heeft hun meegenomen The one who naar went plaatsen. down is the same that went up and is now in high places, seated on the right hand of God. Degene die naar beneden is gegaan, is dezelfde die naar de hoge plaats is gegaan en daar zit bij de troon. So this law can never make you be justified. Dus deze wet die kan jou nooit aan rechtvaardigen. So what justified them at the time was the blood of bulls and rams and goats. De bloed van schapen en zo, die heeft hun. It was not enough for them to come into the presence of the HLM. Er was niet genoeg voor hun om in de tegenwoordigheid te komen van El Shaddai. They were never in heaven Ze waren nooit in de hemel. until the precious blood of Jesus was shed for mankind. Totdat het bloed van Jezus die daar kwam. And the righteousness of God was fulfilled in the blood of Jesus. En de rechtvaardigheid die is daar dan gekomen. When I see the blood, I will pass over you. Toen ik het bloed zag, dan zal ik daar lopen. The life of the flesh is in the blood. And he took that blood and God, En die nam die bloed en the righteous anger of God was pacified. de rechtvaardige boosheid van God, die was dan So gestopt. Abraham now is in heaven. Dus Abraham is nu in de hemel. Isaac is in heaven. Isaac is in de hemel. Not that they were so good. Niet dat ze zo goed waren. Ah, Jesus. Het is het bloed van Jezus. Abraham fell. Abraham die bleef vallen en vallen. David is in heaven. David, die is in de Not hemel. because he's good. Niet vanwege dat hij goed is. The blood of Jesus qualified that. Het bloed van Jezus die heeft dat Today when you gezien. die, you don't go to Abraham's bosom. Maar vandaag als je doodgaat, ga je niet naar Abraham's schoot. It goes straight. Je gaat direct. Because of what this can do for you. Vanwege wat deze kan doen voor jou. Now, the Bible that we read, De Bijbel wat wij he said there was a struggling. Hij zei er was een strijd. This one knows in his mind, Deze die weet in die I verstand. want to obey God. Ik wil God gehoorzamen. He wants to reach out to this law. Hij wil naar deze wet Pull up aanhalen. Pull up No, no, don't block it. Like that. He wants to reach with his mind. Hij wil met zijn verstand zeg maar, bij de wet van Mozes komen. Keep your hand on that. Let me read it now. Look at Blijf it. je hand zo vasthouden, laat me lezen. It was 23. But I see another law in my members. That is him now. That is Isaac in my members. Warring, yes, Isaac actually. Warring against the law of my mind and bringing me into captivity to the law of sin which is in my member. Now, he wants to stop committing adultery. Hij wil stoppen met immoraliteit. He said, I don't want to be free. Hij zei, ik wil vrij zijn. And he wants to reach out to the law. En hij wil de aanreiking This one bij de will block wet. it. En deze die houdt hem tegen. He wants to reach. Hij wil toch This one will komen. block it. En deze die houdt hem tegen. All right, you can put your hand down. Je kan het lezen. Just read. Laten we lezen. Oh, wretched man that I am. That's the verse 24. Who shall deliver me from the body of this death? I thank God through Jesus Christ our Lord. So then, with the mind, I myself serve the law of God, and with the flesh, the law of sin. Look at verse 1 of chapter 8.
There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For the law of the Spirit, everyone said the law of the Spirit. The law of the Spirit of life in Christ have made me free from the law of sin and death. Praise the Lord. Verse 3 says, for what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sending his own Son in the likeness of a sinful flesh, and for sin, condemned sin in the flesh, that the righteousness of the law might be fulfilled in us who walk not after the flesh, but after the Spirit. Praise the Lord. Praise the Lord. What the law could not do. He said the law of the Spirit. Now what happens? The law of the Spirit of Jesus is the law that empowers you now as a believer to overcome this. It gives this one power. There was no power before. His mind was made up to understand this law, but he could not because of his legs, his mouth, his everything. Vanwege zijn leden kon hij niks begrijpen. Now power has gone. Maar nu is kracht gekomen. And this one now, En deze nu, because he has crucified the member of his body. omdat hij de leden van zijn lichaam heeft gekruist. The power came through the Spirit of God. Dan kwam de kracht door de geest van God. That is why church is different. Daarom is kerk anders. That is why church is different from religion. Daarom is kerk anders dan religie. Church is the powerhouse of God. Kerk is een krachtig huis It's the van God. foundation of Dat God. is het fundament van They are God. the covenant people, Dan noemt die mensen empowered by the Holy Spirit bekrachtigd door de Heilige to do Geest. what the flesh could not do. Om te doen wat het vlees niet kon doen. Empowered by the Holy Spirit Bekrachtigd door de Heilige for Geest. signs and for Door wonders. tekenen en wonderen. The power of the Holy Spirit, De kracht van de Heilige Geest. which was not in the Old Testament, Die daar niet in het Oude Testament has was. come down, Die komt naar beneden. moves En die beweegt upon it. op deze. And now, because this is crucified, Omdat deze gekruisigd is. because this one was using his mouth and his body Want deze die gebruikte zijn mond en zijn to lichaam. make him not to get this one down. Om hem niet deze te laten krijgen. Now, the power Nu of de God. kracht is gekomen. Now he can reach. Nou kan hij dus daar aankomen. And he can now fulfill the law. Pray En nu now. kan de wet voldaan zijn. He can now fulfill the law. Nu kan hij die wet A laten voldaan. Christian that is still living in sin, Een christen die nog steeds in zonde woont. you are still the people of the Old Testament. Dan ben je nog steeds de mensen van het Oude Testament. Because now, Maar nu, you don't even go around and say, what does the law say? What does the law say? nu ga je niet eens rond om te kijken, wat zegt de wet? Wat zegt de wet? That's what I'm going to say. Okay, I will try. No, no, no. Oké, ik zal het proberen. Nee. You are already have fulfilled the law. Je hebt de wet al voldaan. Because the power has come. Omdat de kracht is You gekomen. don't even look at the woman. Je kijkt niet eens naar de vrouw. So you must. That's why Jesus said, if you even look, you are, because I have given you power. Want ik heb jou kracht gegeven. To him what is given, much is required. Degene die veel is gegeven, daar wordt ook veel van Jesus gevraagd. said, you have heard, an eye for an eye. They slap you, slap back. Okay, it's because there was no power in the law. Er was geen kracht in de wet. Now you have power. Nu heb je kracht. And he says, if they slap you, En hij zegt, als hij je slaat, you have grace on the other side. dan heb je genade. Zet de andere kant And that daarop. will fulfill. De wet is nu Why? voldaan. Because this helped him to do what? Crucify this one. Want deze heeft hem geholpen om het lichaam te kruisigen. I told Paul, he said, I am crucified Paulus heeft gezegd, ik ben gekruisigd with Christ. met Christus. Nevertheless, I live. What does that mean? Wat betekent dat? All my ungodly appetites Al die ongoddelijke lust, zeg yes, maar, has been crucified through the power. die is gekruisigd door de kracht van de Heilige Once in Geest. a while, Soms it's not gone. It's not gone. Don't say praise the Lord. He's coming. weg, zeg niet prijs de Heer, Here we come. die komt. And he said, don't you see that woman is good. He said, I command you out. He goes down again. And if you face, thou shalt not commit. Soms komt die vlees nog eventjes tot leven en zegt, heb je die vrouw niet gezien? En dan zeg je nee in de naam van Jezus Christus. En dan gaat hij weer. Once in a while, your body will say, should that man talk to you like that? He comes up again. And you said, no, okay, so it's no longer active. Everyone says it's no longer active. My flesh is no longer active. I am free. Praise the Lord. God bless you. Give a round of applause.
for you not to understand what I just said. En ik nog een keer lezen. In verse 3. For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sending his own son in the likeness of the sinful flesh. You know what that means? Weet je wat dat betekent? Likeness. De gelijkenis. It's not that. It's the likeness of the sinful flesh. Jesus was not sinful, his flesh was not sinful, but he came like our own, ourself, like our sinful flesh. Hij kwam als ons zondige vlees. That's why anybody cannot find before God that, oh God, you don't understand, we are in the flesh. Daarom kan niemand tegen God zeggen van ja, God, u begrijpt het niet, we zijn in het vlees. We are not angels. We zijn geen engelen. We cannot handle this. We kunnen dit niet aan. Jesus, he didn't come like an angel. En Jezus die is niet gekomen als een engel. The Bible said he was tempted like every one of us. De Bijbel zegt hij was verleid zoals elk van ons. So if he made it, Dus als hij het heeft you have gemaakt, power over your flesh also. dan hebt u ook die kracht over de vlees. So that's what he's trying to say in this place. Dus dat is wat hij hier probeert te zeggen. He says, let's keep blowing away this. In verse 3, for what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sending his own son in the likeness of the sinful flesh, and for sin, condemned sin in the flesh, that the righteousness of the law might be fulfilled in us. We have fulfilled the law today, who walk not after the flesh, but after the Spirit. What are you going to do? You are walking after the what? Spirit. U wandelt zeg maar in de geest. And when you do that, Wanneer u dat doet, these are the benefits. deze zijn de winst zeg maar dat je krijgt daarvan. One, you are no longer living to yourself, Je leeft niet meer voor jezelf, but Christ lives. maar Christus leeft in u. Dit zijn de voordelen. You are no longer a carnal person. Je bent niet meer een vleeselijk iemand. You are now spiritual. Je bent nu geestelijk. And when you're spiritual, En wanneer je geestelijk bent, you will be an overcomer. dan zal je een overwinnaar You zijn. know what I usually pray to God? Weet je wat ik normaal bid tot God? When I pray, I say, God, make me more spiritual than you. Ik bid tot God, maak me meer geestelijk dan mensen. Oh, when you pray that prayer, Wanneer je dat gebed bidt, oh, you will see what God will do in your life. je zal zien wat God doet in je leven. Last Sunday, I was casting out demons through the finger of God last Sunday. Afgelopen week was ik daar in de kamer, was ik de demonen aan het And I uitwerken. wanted the demon to recognize me. I said, who do you think I am? En ik wou dat de demon mij kon herkennen. Ik zei, wie denk je dat In ik the ben? beginning, it was trying to flash for me. He said, I don't know you and I don't care. In het begin was hij aan het flashen tegen mij van ja, ik ken je niet en het maakt ook niet uit. So then when I dealt with that demon, Maar toen ik heb afgerekend met die the demon demon, was begging, let me go now. Please let me go. toen begon hij te zeggen, maar laat me gaan I said, no, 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 alsjeblieft. no. Who do you think I am now? Ik zei, nee, wie denk jij dat ik ben nu? That demon was forced to say, you are the son of Jesus. Dat die demon was gepasseerd om te zeggen, je bent de zoon van Jezus. Listen, Luister, they call me different names. ze hebben me verschillende namen genoemd. That's because of how I pray. Dat vanwege hoe ik bid. Listen, Luister, I don't know how you pray. ik weet niet hoe u bidt. Let me give you a tip of how I pray. Laat me u een tip geven van hoe ik bid. Anybody who says that you can be a Christian Iedereen die kan zeggen van je bent een christen and still fall in sin, en die valt nog steeds in zonde. how is not ready for it? Dat is, die persoon is niet klaar voor de hemel. You can stay above sin. Je kan staan boven zonde. I'm telling you, just like this. Ik vertel u zo. God has that power. God die heeft die kracht. You know, Jesus said, he said, whosoever laid his hand upon the plow and looketh back is not fit for the kingdom. Iedereen die de hand daar zet en naar achteren kijkt, die is niet klaar voor de hemel. When I pray, Wanneer ik bid, I don't say to Jesus, I am laying my hand upon the plow. ik zeg niet dat ik mijn hand daar leg. No. I always say, I have laid my hand upon the throne of God. Ik zeg altijd, ik leg mijn hand op de troon van God. Yes. And I acquire everything of the throne. En ik pak alles van de troon. The power, Die kracht, the anointing, die zalving, the holiness, de heiligheid, the purity, de puurheid, the authority. die autoriteit. That's how I pray. Dat is hoe ik bid. I'm not fighting God on his throne. Ik vecht I'm not God coming niet. to drag his throne. Ik vecht God niet op zijn troon. You don't know the power that is when you come. The Bible says, come into the presence of the throne of the Almighty God. Kom in de tegenwoordigheid van de almachtige God. When you fall there and lay your hand on that throne, by the time you stand up, you are shining more than
the sun. Wanneer je daar valt en je daar vast The Shekinah glory of that place. de Shekinah glorie The van power of that throne. de kracht van die troon. Who is the demon? Which witch will come and pressing you when you are sleeping? Say, oh, Pastor, somebody was trying to press me. You have not touched the throne. Welke heks kan jou dan aanraken? Je hebt die troon niet aangeraakt. And you will not touch the throne until you are crucified. Je kan die troon niet aanraken totdat je gekruisigd bent. Because the throne will burn you. Want de troon die zal jou branden. Don't come near that throne. Dan kan je niet dichtbij You come komen. there, you come with all your heart. You know that there's no guilt in you. Als je daar komt, kom met al je hart. Er is geen schuldgevoelens And in the power of jou. that throne will flow into you. En die kracht van die troon, die komt dan in jou. And I say, God, make me more spiritual than human. En God maakt me meer geestelijk dan menselijk. He's doing it. Hij doet het. I just pray with people over the phone. Ik bid met mensen door de telefoon. And they talk it was like that. En het is gewoon zo. Because you are no longer human. Want je bent niet meer You are menselijk. not spiritual. Je bent nu geestelijk. Our sister here called me. She was having pregnant, was having tummy, headache, everything. The Onze sister that I zuster brought here. die had zoveel pijn en alles van I said, cool down, cool down. He said, but I look like I'm going to fall. I said, cool down. Ik zei rustig, rustig. She got home. Ze kwam thuis. And when I was praying with her, I was still doing something in my office. Toen ik naar binnen was met haar, was ik nog steeds iets aan het doen in mijn kantoor. One hand with the phone, one hand doing the file I was doing. Ik had mijn handen aan de telefoon en ik was even bezig met wat papieren. And I commanded that thing to go. En ik heb dat ding bevolen She om said, weg te oh, Pastor, gaan. it's gone. Die zei, oh pastor, het is weg. Repeat after me. Oh Lord God, make me more spiritual than human. In the name of Jesus. What does that mean? Wat betekent dat? You become a Holy Spirit person. Je wordt een heilige geest persoon. You're no longer human. Je bent niet meer mens. Oh yes, we see as human, but you are more powerful Oh ja, we zien je als mens, maar je bent meer krachtig than ordinary human. dan een gewoon mens. You can overcome sin. Je kan de zonde You can overwinnen. deal with demons. Je kan met demonen I'm telling you, when you afrekenen. walk on the street, any corner where demons are, they will say, he's coming, she's coming, and they will back off. Ik weet zeker, als je daar loopt, elke demon die gaat zeggen van, oh, die komt eraan. En ze zullen weggaan. Because of the light around you. Vanwege dat licht die om u heen is. Because you have touched that throne. Vanwege dat je die troon hebt Because you aangepakt. are more spiritual. Omdat jij nu geestelijk You're bent. no longer human. Je bent geen mens meer. And if you're no longer human, En als je geen mens meer you bent, will watch how you talk. dan zal je kijken hoe je Because praat. human will gossip and backstab and do everything and trample on you and hate you and quarrel and fight. Dan mensen die roddelen, die slaan jou, die praten en die doen van alles en nog wat. When you are spiritual, Wanneer je geestelijk bent, your heart, your mind is set on above. You are Christ is dan is je hart en alles daar bij de Vader. set your affection on the things that are above. Zet jouw zicht op de dingen die boven staan. Give me 2 minutes, 3 minutes, I'm done. Please be seated. Geef me 2, 3 minuten en dan ben ik klaar. Alsjeblieft, kom zitten. The old sinful life or nature no longer asserts itself as formerly. You can never be the same again. Het oude zondige leven of aard laat zich niet langer gelden zoals voorheen. Je kan nooit meer dezelfde zijn. Oh, people say that woman is a firefighter. Die mevrouw daar is een vurige vechter. If your husband cannot see that you are different, Als je man niet kan zien dat u anders bent, if your wife cannot see you are different, als je vrouw niet kan zien dat u anders bent, then there's something about that you need to do and you need to be crucified. dan is er iets dat je dan iets moet doen. Je moet gekruisigd zijn. So that old sinful nature will not be there anymore. Dus die zondige leven die zal daar niet meer zijn. Jesus cultivates within that believer, Jezus cultiveert zijn eigen verlangens and he puts his desire, en hij zet zijn verlangens, he puts his virtues, hij zet zijn deugden, he puts his character, hij zet zijn karakter and he puts his power en hij zet zijn kracht in that person who is crucified. in die gelovige persoon die gekruisigd is. Hence, morally transforming the believer and walking through him in others. Zodoende verandert hij de gelovige moreel en werkt hij door hem heen in anderen. What am I saying in that place? Wat zeg ik daar? When they see you, Wanneer ze u zien, literally they are seeing Jesus. letterlijk zien ze Jezus. I remember that was some 2 weeks ago, I think. Ik denk zo'n 2 weken terug. There was this demon that had the soul of this person. Daar had deze demon, die had de ziel van deze And I said, persoon. release that soul. En ik zei, laat die ziel And weggaan. that demon fell bam on my feet. En die demon die viel zo bam
bij mijn voeten. and released the hand like that. Die heeft de ziel losgelaten. That was not for me. Dat was niet voor mij. It is Christ that was in me. Dat is Christus die in mij is. When you are crucified, Wanneer je gekruisigd bent, Jesus is the hand dan is Jezus die hand which you have now. die u nu hebt. And when you know that, En wanneer je dat you weet, are careful with that hand. dan ben je voorzichtig met die That hand. this hand can never be used to beat your wife again. Dat deze hand nooit meer gebruikt kan worden om je vrouw te slaan. You can never use this hand to touch and fiddle with your body. Je kan nooit deze hand gebruiken om met je lichaam bezig te Those zijn. of you who cannot do without crucifying your flesh. De mensen die niet kunnen doen om hun lichaam te You touch kruisigen. your body and you have some toys which you know that will take you to hell. Je raakt je lichaam en je gebruikt sommige speelgoedjes, zeg maar, om je lichaam aan te You can raken. never use this hand to touch anybody else's wife, any woman, any more than your wife. Je kan deze hand niet meer gebruiken dan alleen maar voor je vrouw. When you have such hand, Wanneer je zulke handen hebt, you pray and this person is demonized, you touch that place, you see the fire move through your hand. wanneer je deze handen hebt, dan zal je zo'n persoon aanraken en je ziet die kracht door je heen bewegen. Many of you are doing this thing there with me. Vele mensen die me daarmee helpen, You always say, somebody will say, why is he going towards the tunnel? dan kan je zeggen van waarom gaat hij altijd daar bij je buik? Daar is de ziel. And once I do that, En als ik dat doe, you see them rolling and shouting. dan zie je dat ze gaan Because reageren. that hand is no longer my hand. Want die hand is niet meer mijn hand. Because your real self has been crucified. Want je echte zelf, die is gekruisigd. Your hand is no longer operational anymore. Je hand die doet dat allemaal niet meer. It is now taken over by Jesus after the crucifixion. Die is overgenomen door Jezus na die kruisiging. I remember most of the time. Ik weet nog, When I look at demons, I say, look at me. als ik naar de demonen kijk, dan So zeg ik, when they kijk look naar at mij. me, Dus als ze naar mij kijken, you see them immediately, they go blind. je ziet Many of you see it there. ze gewoon als That ze demon will not worden. see until I open the eye again. De demon die zal niet meer zien totdat ik die ogen weer open. Why? Waarom? Because Jesus Want Jezus, uses that eye. die gebruikt die ogen. It's no longer my eye. Het is niet meer mijn I'm not ogen. afraid of demons. Daarom ben ik niet bang voor They demonen. bewitch me. Omdat zij mij kunnen beheksen. We bewitch a man of God. Wie kan een man van God A Holy beheksen? Spirit woman. Een heilige geestvrouw. With enchantments. Welke bezwering. Which did it? Oh my God. Come and hear them confess that Jesus is Lord. Hear demons say the power of God. Je moet ze horen zeggen dat Jezus is Heer. Last month, because I got somebody had a demonic problem. Iemand had een demonische probleem. I needed to be delivered. En die moest bevrijd worden. And I just called one of the people, the prayer warriors, that said, you come, cast this demon out. En ik heb iemand genoemd van de gebedstrijder. Ik zei, haal deze demon weg. The demon said, who is this one? Die zei van, ja, wie is deze? You have made me blind, I cannot see this one. Who is this one? Je hebt me blind gemaakt en ik kan deze niet zien. I said, this one will cast you out. Ik zei, deze die zal je uitwerken. He said, no, don't deceive me. Hij zei, bedrieg me niet. He said, no. Hij zei, nee. I know what you do. Ik weet wat je doet. You tap power from above. That's what he said. You tap power from above and give it to all of you at the same. Je neemt Praise the Lord. en je geeft het allemaal aan hun. So he said, I don't care who is laying hand because I know what you do. And he did it like he said, you got the power from him. Dus hij zei, die demon die weet dat hij die kracht neemt van hem. And when you get it, you give it to them. En wanneer je het neemt, dan geef je het aan Which is hun. what I do to you. Dat is wat ik doe. Receive the power. Receive the power. Receive the power. Holy Ghost power. Holy Ghost power. And you cast out those demons out. Je zal die demonen uitwerken. You have pain, you lay your hand there. Je hebt pijn en je zet je handen daar. You have pain. Ik pijn heb. That pain is already trouble. Die pijn is al een It probleem. is the power of crucifixion. Dat is de kracht van kruisiging. Go for it. Ga daarvoor. Let God help you to crucify Laat God je yourself. helpen om je te kruisigen. Let God help you to become who you need to be. Laat God je helpen om te zijn wie je Then moet zijn. Jesus will walk through you. Dan zal Jezus door u heen werken. Oh, when you sing, people will be crying. Als je zingt, dan zullen mensen huilen. Because Jesus was singing. Want Jezus die was aan het zingen. You become Jesus personified. Je wordt een Jezus persoon. And you could forgive. En dan kan je vergeven. I know some brothers will tell me, say, Pastor, I don't know how you do it. People will stab you, people will say something against you, and you still love them. It is because of Jesus. Who am I to love people who hate me? Sommige mensen die zeggen, ik begrijp niet hoe ik kan vergeven. Maar het is Jezus in mij. When He lives in you, Wanneer Hij in je woont, you love everybody.
Dan zal je van iedereen You houden. will forgive everybody. Je zal iedereen vergeven. You will do every mile to help everybody. Je zal alles doen om mensen te kunnen helpen. You don't know how my days go. I don't have time for myself. It is calling, prayer, counseling, every time. Why? It is the power of the presence of the Lord. Je weet niet hoe mijn dagen gaan. Het is appen, telefoons, elke dag, de hele dag. Het is de kracht van de Heer. Pray for me. Finally, you are convicted. Het laatste is overtuiging. Paul says, I am persuaded. Paulus is het die gebruikt van de voltooide tijd. Ik ben overtuigd. Please, be convicted. Word overtuigd. If you don't know why you're a Christian, Als u niet weet waarom u een christen bent, you will go back to sin. dan gaat u terug naar zonde. Listen to me. Luister naar mij. When you are convicted, Wanneer je overtuigd bent, your conviction will stand you out from all opposition, dan zal jouw overtuiging, zeg maar, jou laten opvallen. all accusation, Alle beschuldigingen, all persuasion alle and vervolging, persecution, alle vervolging, all insinuation alle insinuaties and all temptation. en verzoeking. All the sons of sons, you will overcome them. Alles ga je overwinnen. What is that? Wat is dat? If you are convicted, you know when I started, Toen ik begonnen was, they said those people are too much holy. die zei die mensen die zijn te veel heilig. People will come, they will run away Mensen die komen en dan gaan ze weer weg. because of my preaching. Vanwege mijn prediking. Amen. Ik blijf staan. There was a time in the church here would just be about 8 people, 10 people. Er was een tijd in deze kerk Ja. waar alleen maar 8 mensen of zo. Since 2007 we were here, Vanaf 2007 zijn we hier. this same hall, Dezezelfde hal. and we used to be just few places. Er was alleen maar een paar mensen. There were no all this. Er waren niks van dit alles. I used to have shoes that I was called. Ik gebruikte mijn schoenen. Because I use my leg to play the band. I remember the song we always say, He's alive, He came, Zo ging het altijd zeggen in het begin. En ik gebruikte mijn schoenen, zeg maar, om muziek te maken. For more than 1 hour, that's what I do. Voor meer dan 1 uur, dat is wat ik deed. Why? Waarom? I was convicted Ik was overtuigd that God led me to do what I'm doing. dat God mij heeft verleid om dit te They said, doen. are you going to that church? Je zegt van, ga je naar die They are kerk? very legalistic. Dat is heel veel wettisch. They don't put this, they don't put that. I mean, this, they cover that, me, cover my head. Ze zetten deze niet, ze doen dat niet. The pastor is good, but I'm not ready for covering the head. De pastor is wel goed, maar ja, ik ga dat niet doen, dingen op mijn hoofd zetten. I didn't come back and say, people, let us, maybe we change. Sister, don't come anymore with the head. Nee, ik zei dat niet, ik ben niet veranderd van, mijn zuster doet dat niet meer erop. So that the church will be full. Zodat de kerk dan vol zal zijn. Nee, I'm convicted. ik ben overtuigd. The people who are oppose you, De mensen die tegen jou gaan, at the time they begin to respect you. op het moment, er komt een moment dat ze jou gaan respecteren. Nee? Because the word says it's either you change or you join them. Or how do you put it now? Het wordt gezegd dat ze of verander je of je gaat met mee. Aha, if you can't change them, you join them. Als je het niet kan veranderen, dan zal je met hun samen gaan. When they say, oh, this man is this, is that, he's living in immorality, he's living in that, they still find that you are still remaining holy. Ze zien nog steeds dat jij daar staat als heilige. They will investigate, they will say everything, and they will still see that man, I know in 2007 holiness, and still holiness is today. Ze zullen je onderzoeken en ze zien vanaf 2007 die man met de heiliging en nog steeds sta je daarvoor. I started it in my home, 2004. Holiness without the Lord. That's why we have Holy Life Ministry. Living to finish well. I am living to finish well. Leven om goed te eindigen. God gave me this. God heeft me dat gegeven. When you have a conviction, Wanneer je die overtuiging they hebt, accuse you and they know you're not compromising, they will find out that you are real. ze gaan je beschuldigen en ze zien dat het niet waar is, dan zien ze dat je Your echt bent. conviction will make, when they persecute you, Wanneer ze je vervolgen, you will still remain. dan blijf je Your nog steeds conviction, staan. when they do or there's temptation, you will remain. Je overtuiging, wanneer ze insinuaties gaan zeggen over Wow. jou, dan blijf je staan. Because the fear of God, Waarom? Vanwege de vrezen van the God, fear of sin, de vrezen van zonde and the fear of hell en de vrezen van de hel. will keep you convicted to the end. Die zal jouw overtuiging behouden tot het einde. When you fear God, Wanneer je God vreest, you will remain to the end. dan blijf je tot het einde. When you fear sin, Wanneer je de zonde
you will remain to the end. Dan zal je blijven tot het When you einde. fear hell, Wanneer je die vrezen hebt voor de hel. these are the 3 things you must fear. Deze zijn de 3 dingen waar we die vrezen voor moeten hebben. If you're careless about hell, Als je denkt dat de hel niet bestaat, it's impossible of few days you will go back to your lifestyle. dat is een paar dagen dan de tijd dat je krijgt om naar terug If te you gaan. fear God, Maar als je de vrees van God hebt, Jesus says to the people, dan zegt Jezus tot de don't fear mensen, the one that will kill your body. wees niet bang voor degene die jouw lichaam zal That can do vermoorden. nothing more. Die kan niks meer doen. But fear him Maar vrees that is hem. able to destroy the body, soul, and spirit in hell. I say unto you, fear him. He used the word fear 3 times in that place. Hij gebruikt het woord vrezen 3 keer in die plek. Fear God. Vrees God. It will keep you convicted. Het zal jouw overtuiging You behouden. will never go back to sin. Dan zal je nooit meer teruggaan naar You will never zonde. live in secret sin. Je zal nooit meer de geheime Because Paul zonde said, hebben. I am persuaded. In 2 Timothy chapter 1, he said, I am persuaded. Paulus die zegt, ik ben overtuigd. And the one who is persuaded, En degene die overtuigd is, when the trumpet sounds, wanneer de trompet geblazen wordt, you will hear it. dan zal je het horen. You will hear it. Je zal het horen. And we're gone. En dan zijn we. What do you think? Wat denk je? After all I have done, Alles wat ik hier heb and gedaan. people know that this man, En die mensen die weten, deze man, and deze the man. church is gone, En de kerk is weg. and they see me in the street of Dilbok, I'm not gone. En ze zien Lord dat of ik in de Jesus. straat van Tilburg ben. Ik ben niet weg. That's Niet voor Jezus. amen. That is enough of the suffering. Dat is genoeg voor de lijden. What did you didn't go? Oh, holy life. Oh, hij is niet gegaan. Amen. Niet gebeuren. That's my conviction. Dat is mijn overtuiging. People will know I am real. Kijk, mensen zullen weten dat ik echt ben. I said to that demon, I said to the demon, I said, am I faking? He said, no, you're not faking. You are a real man of God. Ik You vroeg are aan de there. demon van, I'm not faking. I don't ben ik care. net? You know, people will see me ordinary, but demons see me. You know, Jesus went to the temple. Jezus is naar de tempel And gegaan. all they were saying is just, he's the son of this. Is he not his brother? Is he not this? Is he not that? When he left the temple, the demons saw him, so we know who you are, you're the son of the Almighty God. De demon And zei, Jesus said ik to weet them, wie je bent. En Jezus zei, let demons know you are real. laat de demonen weten dat je echt bent. And let angels know you are real. En laat de engelen weten dat je echt bent. Let devil know you are real. Laat de duivel weten dat je echt bent. Let demons, let God know you are real. Laat God weten dat je echt bent. First of all, Eerst crucify yourself. kruisig jezelf. In this church, I don't care whether you cover or you don't cover. Come to church as you are. In deze kerk maakt het niet uit als je bedekt of niet. Kom naar de kerk. Me, think I'm good to you and say cover your head. That's left with you. Just come and hear the word of Als je God. denkt dat ik naar je toe kom en je zegt dat je iets moet hebben op je hoofd. Nee, kom naar de kerk. God is the good God. God is een goede God. Those who are able to do that, they will do it. Degenen die dat kunnen doen, die doen dat. But the bottom line is that we are going to make it. Maar het punt is, we gaan de hemel And halen. I will teach you. En ik zal je leren. I take time to teach you. If you come to Bible study, you will understand me. But God will teach you. Als je naar de Bijbelstudie komt, dan zal je mij begrijpen met What you see here is onderwijzing. what you see here is not half of what I do when I teach. Wat ik hier doe, is niet eens half van wat ik doe wanneer ik and onderwijs. night vigil. En de nachtgebed. You will understand the Bible and you will be able to understand what is God and what is sin. Because of good teaching. Come, I will teach you by the grace of God. U moet komen en dan zal je onderwijzen door de genade van de Heer. You need good teaching. U hebt goede onderwijzing nodig. I'm not here to make you laugh. I'm not a joker. I'm not a clown. Ik ben geen grapjas, ik ben geen clown. Ik geef iets zodat u gaat denken. And when you go home, En wanneer u naar huis gaat, start acting like a Christian. dan begint u te handelen als een christen. That God wants you to be. Zoals God wil dat u bent. Amen. Amen. I'll see you next Sunday. God bless. Ik zie u volgende week zondag.